Yo, dat heb ik ook. Nee, waarschijnlijk heeft hij het weer gepakt. Hi, leuk dat je kijkt naar deze video. Mijn naam is Sal van der Put en dit is mijn YouTube kanaal. Ik upload hier video's op als ik een goed idee heb of als ik zin heb om iets te maken. En nu heb ik ook zin om iets te maken en jullie mee te nemen in een verhaal. Maar voordat ik begin met dit magische verhaal is het belangrijk dat jullie weten waar het allemaal begon. Ik neem jullie mee naar de zomer van 2019. De meeste van ons zijn met hak over de sloot geslaagd voor de middelbare school. Er wordt gefeest, gesext, gevochten en vooral heel veel gedronken. Ketting, barkje 50. Kijk, jij doet nu cool wat je geld hebt. Hoor je hem? Hé, hoor je jullie? Hoor je hem? Hoe mooi deze zomer ook is, de realiteit is dat vanaf volgend jaar alles zal veranderen. Het warme bad, genaamd de middelbare school. De plek waar we elkaar elke dag ontmoeten, was niet meer van ons. Dus wat is de activiteit die elke vriendengroep dan nog kan samenbrengen? Voetbal. 2019 was een goudjaar voor Amsterdamse voetbal. Met Neres aan de flank, Frenkie op het middenveld en Tadic in de spits zagen wij hoe simpel voetballen eigenlijk was. Dus zo zei het. Arsenal 6 werd opgericht. Met volle moed begon de jonge ploeg aan hun eerste wedstrijd van het seizoen. En ja hoor, na de eerste 45 minuten stonden ze 0-2 voor. Maar niks leek minder mooi. 45 minuten later stond het 7-2. In de eerste 8 wedstrijden heeft Arsenal 6 64 tegendoelpunten geïncasseerd. Terug naar nu. Na 2 jaar niet meer voetballen, een provinciaal seniorentoernooi. Dit is Arsenal 6 The Last Dance. Ik snap wel dat ze altijd zo zitten te snuiven, heel die stress de hele tijd. Krijg je nog een glaasje water ook tijdens de interview? Dat zie ik altijd namelijk. Ik ben Ozzy, 20 jaar en Arsenal 6 captain. Ik ben Rijmer. 21 jaar. Gefeliciteerd hè! Dankjewel. Ja, we zaten bij een vriendenteam Arsenal 6 en we hebben een seizoen gedaan en het ging niet heel denderend. Maar we hebben wel een keer gewonnen. 1 keer. Daar gaan we nu een toernooi 1 keer, ja. Het niveau van Arsenal 6. Slecht, Arsenal slecht. Het niveau was slecht een paar keer dat ik heb meegegaan. Maar er zijn genoeg nieuwe jongens die wel een balletje kunnen raken, dus ik heb er wel vertrouwen in. Het was niet slecht. Dat was slecht. Nee, we hebben veel verloren omdat Rijmer niet meedeed. Nee, omdat sommigen die speelden voor het eerst voetbal. De avond voor het toernooi hebben we Rijmer zijn verjaardag. Toch? Ja. Heb je goed gezegd. Hey mannetje. Hey kanjer. Hey scanman. Cesar geeft een heerlijke bal voor. Intikketje, Haller-achtige. Bam. Minimaal. Bam, ik laai weer. Morgen, 10 uur. Para. Ik scoor nog eentje, 3-1. Bam. Vanaf 11 december krijgen we bij de Albert Heijn Los Flamingo zelfscan en Scan & Go. Ik heb al mijn boodschappen nu verzameld en die ga ik nu afrekenen. Tot op het zelfscanplein. We doen niet. Ik moet nu een beetje trainen. Ik ga morgen een paar wedstrijden op de bank zitten. Geen speelminuten te maken. Ja, echt warm lopen denk ik wel een paar keer. Je hebt natuurlijk een tijdje in Engeland gespeeld. Dat is een goed seizoen. Veel bank gezeten en ik heb de eer gehad om 2 keer publiekswissel te doen. Dus ik heb in totaal in 2 wedstrijden 3,5 minuten mogen spelen. Beide wedstrijden gewonnen met grote winst. Hattrick van degene met wie ik de publiekswissel deed. Dus ja, ik heb er zin in morgen. Ik hoop ook morgen een mooie publiekswissel te maken. Ja, vroeger dronken we nooit voor een wedstrijd bij Arsenal 6, maar nu, weet je, we zijn aan het aftakelen. Ik denk overmorgen dat we qua niveau zeker al mee kunnen. En ik denk zelfs wel, er zijn heel veel factoren die meespelen. Maar ik denk wel dat wij kans hebben op de winst. Hey, what up fool? Oké dan, 100 motherfuckers. Dit is de documentaire. Ik ben met mijn mannetje.
steek nog een sigaretje op. Rook je nou vast, Leo? Pak je per dag. Hier, ik begin nu al te zweten. Sterspeler Lenny, rechtsaf lees buiten, je wilt het niet weten. Worden die knuckelballs zo de kruising hier. We hebben dus nog 10 minuten en ik moet me nog omkleden, maar ik wil eigenlijk ook nog even een tosti eten. Dus we zijn niet heel snel. Er staat daar ook gewoon een tosti, maar die is niet voor mij. Hoezo zitten we niet in de kleedkamer? Hé vriendje. Boys, wie gaat keeper? Ja, ik wil best de eerste keeper, maar ik kan er echt geen neus van. Nou, gewoon, we hebben geen keeper, een speler moet op goal gaan. Wat is de situatie? Over 10 minuten spelen, bro. We moeten even snel gaan. Ik denk dat we gewoon wat gaan doen. We zetten er gewoon 11 in het veld. En zo maakt de jonge ploeg aanstalten om te beginnen aan de eerste wedstrijd van het toernooi. Jonna, kan even jullie vlaggen? Jonna, weet je hoe buitenspel werkt? Nee, geen flauw. Oké, je moet gewoon meelopen met de... Maar dit is wel belangrijk eigenlijk. Arnold, ga jij vlaggen? Oh ja, toch. Arsenal 6 weet al snel de bal te veroveren. Reimer laat gelijk zijn lef en kwaliteiten zien met een mooie passeeractie en doorzettingsvermogen. En toen gebeurde iets wat niemand had durven dromen. Ja! Niet te geloven, na 2 minuten speeltijd stond het 1-0 voor Arsenal 6. En dat deed wat met ons zelfvertrouwen. Voor het eerst werden de kwaliteiten van onze keeper ook even goed aan de tand gevoeld. Lekker Lenny! Thomas, op je gaan, jongen. Goed. Het zelfvertrouwen groeit en het duurt niet lang voordat de bal weer terechtkomt bij onze trefzekere spits, Bodie. En zo stond Arsenal 6 vlak voor het eind van de wedstrijd 2-0 voor. Waar staat Arnold? Weet ik veel, broer. Ik snap niks van. Hé, Jur, kijk, coach Jon. Hé, Reimer, je moet terug. What the fuck, lijp actie van de Bodie. Kill, die anderen waren volgens mij gewoon kankernep. Ze waren best wel hard, hoor. Oh, het zijn gewoon rond op broer. Akkoord, ik ga sowieso nog eentje laaien, denk ik wel. Ik weet niet, maar ik weet niet of je mijn assist zag. De bal komt voor en ik ben maar 1,70, hè. Hij komt, bam, knik hem terug. Dat is ook niet eentje, hè. Gelijk. Doe maar bier dan. Wil je even applaus voor Bodie? Applaus voor Bodie! Maar jullie zijn ook zo op elkaar ingezet. Ja, want jij en ik zien elkaar wel. We werken gelijk. Ik heb net 2 minuten gespeeld, dus we zien er wel even eentje. Ik heb geen bal aangeraakt. Wie weet, misschien ga ik die wel een keer aanraken. Ai. It. Oh. Allemaal loeft. Beste kijker, helaas moet ik je teleurstellen dat wegens problemen met de SD-kaart er geen beelden zijn van de tweede wedstrijd. Maar gelukkig is onze grote vriend en captain Ozzy er om jullie bij te praten. Yo! We hadden een wedstrijd tegen Jong Bunnik. Ze komen snel 1-0 voor door een fout van niemand volgens mij. Gewoon goed uitgespeeld. Daarna waren we echt in een goede fase waar we eigenlijk hoorden te scoren. Een paar goede schoten op goal, maar niks uitgekomen. De bal komt uit de lucht, Ozzy wil de bal oppikken en hij vliegt van zijn dijbeen af. Een countertje, 2-0 verloren, ja. You win some, you lose some, hè. Dat was het ongeveer. Thomas en ik wisten dat het toernooi niet zonder slag of stoot zou verlopen. Dus hadden we een heel speciaal iemand geregeld om ons een hart onder de riem te steken. Allemaal stil zijn, oké? Ja. Oh, players and staff members of Arsenal 6, how are you doing? Here is coach Pieter de Jong, alias the champ, with an important message. The first 16 games, you lost. One of the reasons was the red kaarten and the ego dribbles from Noor and Storm. 3 games in de pool. En de champ won gewoon nummer 1 in de poolfase. Dat is wat de champ won. Dat is gewoon focus, mindset en mentality. And good listen to player coach Thomas. Boys, disappoint not the champ. Arsenal 6. You fix it. Yes. And you go win het toernooi. Bye bye champ.
Inderdaad, als ik hem zie heeft hij die aan. En dan, na 2 veel eisende wedstrijden, hakt de brakheid er toch stevig in. Wanneer zijn kroketten vierkant? Daarom ik drink challenge, bro. Wat doet hij? Dat is niet tof. We interrupt our program to bring you this important message. We komen hier op een keerpunt in het toernooi. Als we deze wedstrijd verliezen, is het gedaan. En hebben we geen kans meer op de finale. De beelden zijn wederom niet beschikbaar. Er zal nog 1 wedstrijd gespeeld worden. Een wedstrijd voor de 5e plek. Dus we waren tweede geworden in de pool, dus dan ga je naar de finale voor 5e en 6e plaats of zoiets volgens mij. Zometeen gaan we de finale spelen, gaan we die mannen even laten zien hoe voetbal echt werkt. Johan Cruijff zei altijd, je moet er meer scoren dan de tegenstander doet. Minimaal. Dan kunnen de teams zich opstellen voor de laatste wedstrijden van het toernooi. De finale we spelen nu voor de 5e en 6e plek. Tegen Nieuw Sloten. Wordt het een aardige pot. Ik ben benieuwd. Laatste beentjes lopen we op, maar nog even 15 minuten knallen. De titel kunnen we wel op onze buik schrijven. Maar om de eer aan onszelf te houden, zetten we alles op alles om de laatste wedstrijd niet te verliezen. Lekker Lenny! Even lukt het ons om een mooi staaltje voetbal neer te zetten. Zo. Maar al snel worden we weer op onze plek gezet. De speler die de meeste impact gaat hebben, dat gaat zeker Jon op de linksback of op goal. Sterk, wilt winnen, overtuiging. Dus ja, Jon, daar heb ik veel vertrouwen in. Staat hij er ook op? Dankjewel Schijs voor de wedstrijd. Ik denk dat het een prima toernooi is geweest. Leermomenten meegemaakt, denk ik. Voor de rest wil ik gewoon het team bedanken en de technische staf, de medische staf. Die hebben gewoon een topklus geleverd. Die ga ik er ook bij laten, dankjewel. Jon, wat gebeurt er nou in het laatste? Ja, ik werd overmoedig. Het is toch jammer dat je het laatste dan zo doet, weet je. Ik baal toch. Zit met hun kleedkamer. En zo komt het toernooi alweer aan zijn einde. Terwijl de eerste plek hun trofee uitgereikt krijgt, drinken wij nog even een biertje. Jammer genoeg is het ons niet gelukt om met de winst naar huis te gaan. Toch hebben we in 1 dag meer wedstrijden gewonnen dan in een heel voetbalseizoen. En door dit verlies zijn we toch allemaal een stukje dichter tot elkaar gekomen. Op naar de derde helft. 5, I'm not Noord. minimal. Brutal. Samen is niet alleen, maar eenmaal op het veld vergat je dat meteen. We waren 7. Het was de tijd van Floris en Q en Q. Je ging van huis en altijd volledig in tenue. En minstens 2 uur te vroeg. Het systeem was simpel, dat was er niet. En de scheids was als vanouds weer een stuk verdriet. Maar het was al...